Nou, we zitten hier met Peter Aerts. Peter Aerts, drievoudig K1 kampioen. Een legende, mogen we wel zeggen. Je bent kampioen geworden in 94, 95 en 98. Hoe is het nu met Peter? Ja, druk met mijn sportschool. Veel bezig. Veel in het buitenland. Volgende week zit ik in Tokio weer, mijn weekje. Dan ga ik naar Bulgarije met de jongens. Ik ben constant onderweg met de jongens allemaal, weet je. Constant onderweg, maar je hebt hier een hele mooie gym. Behalve dat je veel onderweg bent, geef je ook jezelf ook les? Ja, ja, ik heb bijna alle lessen zelf. Als ik ben, geef ik alle lessen bijna zelf. Mm-hmm. Mijn dochter, ik heb een paar A-klassers. Ik geef de les, maar meer en meer doe ik zelf. En hoe bevalt het gymleven als hoofdtrainer? Nee, ik vind het wel leuk hoor. Het is toch een beetje mijn ding, weet je. En zeker als ik met die wedstrijd jongens train. Vind ik leuk om die jongens te leren, om te sturen. Ja, om die jongens een beetje We hebben nog ook een tijdje nog samen getraind bij mijn Giro Gym. Voor je uitje 4-5 denk ik. Ja, ja, zoiets. Ja, hebben we hebben nog samen elkaar nog pijn mogen doen. Ja. Jij vooral mij, want jij was al veel verder dan ik. Ja. Maar ik heb heel veel van je geleerd. Mijn dank daarvoor. Maar je hebt ook twee prachtige kinderen. Ja. Tweeling. Ja, 18 jaar. Hoe is het met ze nu? Ja, gaat goed. Want het zijn geen kleintjes meer. Ze hebben allebei HAVO gehaald, diploma. En ze studeren economie nou in Deventer. Mm-hmm. En ze vechten ook allebei. Hoe gaat het met hun vecht? Mijn dochter gaat binnenkort naar de B-klasse. Mm-hmm. En mijn zoon naar de C-klasse. Oh, dus ze gaan al echt goed. Ja, maar ik heb niet te veel gepusht. Ik heb ze langzaam gebracht. Ik heb ze eerst laten voetballen, basketbal, tennis. Maar ze willen toch kickboksen. En zit het er een beetje in? Ik bedoel, ze zal vast wel wat genen van jou hebben. Ja, ja. Zit het erin? Ja, ja, de spirit zit in, de mentaliteit zit er wel in. Ja, ik ben wel leuk. Want ze zijn ook lang. Ja, maar ik vind het steeds lopen toch als ik moet doen. Is dat erger nu jouw kinderen de ring instappen, ja, dan dat je zelf in de ring moest? Mij interesseert het niet. Nee, sorry, als ik morgen moet vechten, ga ik me naar de buurt vechten gewoon. Daar heb ik helemaal geen moeite mee. Ja. Als je kinderen vechten... Dat is totaal anders, hè? Ja, vind ik niks. Dat vind ik niks. Ik vind het wel leuk, maar spanningen, weet je. Ja, want je kan er nu niks meer aan doen natuurlijk. Nee. Zij stappen de ring in en alles wat je geleerd hebt, dat moeten ze uitvoeren. Nu, maar... nu weet ik hoe mijn moeder zich voelde vroeger. Ik wilde altijd dat ik stopte. Ja. Maar ik motiveer het wel hoor. Als ze echt willen trainen, dit, dat doen met z'n petsen, trainen, lopen, alles, weet je. Dus je pusht ze wel om hard te kunnen trainen? Hè? Nou, ik vind als ze vechten, moeten ze ook trainen. Ja. Dat is belangrijk. En hoe vaak moeten ze hier naar de gym komen om te trainen? Ja, ze zijn elke dag. Okay. Toen een beetje les geven, mijn zoon een beetje les geven. Mijn dochter heeft kinderen gedaan, dames gedaan. Mm-hmm. Dus nou, wij zijn wel elke dag op de sportschool. Mm-hmm. Peter, als ik je nu even mag meetrekken naar deze periode van kickboksen en van mixed martial arts, UFC. Ja. Vooral naar het glory verhaal. Als ik onze periode erbij pak. Het een beetje vergelijk met wat ze nu aan de ring aan het doen zijn. Zie jij daarvoor het verschil in? Ja, ik vind het keim was gewoon vroeger veel groter. En die pakt ook de beste. Nu is er wel eentje opgekomen, de ONE FC. Mm-hmm. Die vind ik wel, die pakt echt de beste. Kijk, Glory is veel politiek bij. Die pakken wie ze willen, weet je wel. Die pakken niet de beste voor mijn gevoel. Ze hebben goede jongens bij hoor. Mm-hmm. Maar in die tijd was het veel groter. Kijk hoeveel zwaarwicht hadden we toen. Ja. We hadden gewoon 10, 12 kun je zo opnoemen. Ja. Noem maar nou eens 4 op. Ja. De toppers. Ja. Ik denk dat je net 2 kunt noemen. Ja. Ja. Nee, dat. Ja. Ik ben het helemaal mee eens, moet ik eerlijk zeggen. En vind je het niet jammer? Ja, zeker. Maar ja, weet je, ze moeten een grote bond opstappen. Met goede jongens. En dan moeten we opnieuw worden. Kijk, goed prijzengeld, dit, dat moet het worden, denk ik. Waar ligt het volgens jou aan? Kijk. Net wat je zegt, we hebben 20 jaar terug, hadden we allemaal toppers daar staan. Een stuk of 20 van die jongens die gewoon allemaal het toernooi konden winnen. Waarom is er nu niet een 10, 15 jongens, waarom zijn die er niet? Ja, er zijn wel goede jongens bij, maar die pakken ze niet. Kijk, vroeger bij de Kenners, die pakten gewoon de beste van Afrika. Eentje uit Australië, een uit Brazilië, uit Amerika. Overal pakken ze het beste van. En als er dan eentje opkwam, die pakken ze meteen. Ja. Kijk, maar die andere. Ze pakten gewoon een crème de la crème. Ja, precies. En hier pakken ze gewoon af en toe gewoon een koekenbak. Ja, zo zie ik het.
Niet allemaal, er zijn wel goede jongens bij. Rico en die jongens al vind ik wel goede kickboxers. Ja, ja. Maar eromheen een stuk minder. Er zijn wel goede kickboxers bij hoor. Maar ze moeten ook de kans krijgen natuurlijk. Ja. Ja. Dat is het probleem, denk ik. En het is veel politiek. In Japan ook heb je nou K1, Reis, Rising. De ene keer als de ene daar weg kan, de andere niet meer daar weg. Dus dat is het altijd. Ah, okay. Maar dat heb je hier ook een beetje. Ja. Een beetje zonde. Ja, het is helemaal zonde, vind ik. Voor de sport is dat... Want hoe zie je de toekomst van kickboksen? Nee, in Nederland zie ik de toekomst niet zo goed. Kijk, in Nederland gaat het kapot hier gewoon met die wetten en die dingetjes allemaal nou. En die toezichthouders. Mm-hmm. Ja. Heb je het gevoel dat de sport over 5, misschien 10 jaar niet meer is? Nee, dat niet. Maar in Nederland zal het niveau naar beneden gaan. Kijk, straks moet je 18, 19 zijn, mag je naar het hoofd. Mm-hmm. In Duitsland mag je meer 14, overal in de wereld. Ja. Behalve in Nederland. Ja. Straks, je weet, straks 19, 20 jaar zijn, mogen op het hoofd, lopen er 5 jaar achter. Ja. Kunnen we nooit meer inhalen. Ja. Dus over 10 jaar is het in Nederland kickbox dood. Iedereen vecht ook in Duitsland. Nee, dat is zo. En kijk, als je naar het niveau van vroeger kijkt, ja. In mijn ogen, dan deel ik je mening dat het niveau veel hoger was. En dat kwam ook omdat er meer goede jongens tegen elkaar vochten, ja, waardoor het niveau omhoog ging. Weet je, dus elke maand waren er toppartijen gewoon in Japan. En dat was gewoon de Kremlin en vocht tegen elkaar, de beste tegen de beste. En dan gaat je niveau hoog. Maar ja, kijk naar Zrico, die had weinig tegenstand. Die haalde af en toe een koekenbakker, of niet altijd, maar... En dan, weet je, dus is het super niveau. Maar als je jongen die tegen zijn niveau aan zit, constant tegen elkaar vechten... Blijf je niveau scherp. Ja. En dan worden ze beter. Precies. En dat is nu niet het geval. Nou, ik vind die Rico wel nog wel de topper. Hij is zeker een topper. En ik denk alleen dat hij alleen nog beter zou worden als hij tegen betere jongens zou staan. Ja. Want ik denk dat hij, kijk, nu moet hij tegen Badr 21 december. Daar is hij keihard voor aan trainen. Omdat hij weet dat Badr heel goed is. Maar zulke partijen waren vroeger elke maand. Juist. Elke maand had je zo'n wedstrijd. Dus... Als jij naar die tekst kijkt, wat er nu gezegd wordt door Glory, van dit wordt de meest prestigieuze wedstrijd in de geschiedenis van kickboksen. Nee, dat helemaal niet. Dat zeker niet. Kijk, die Badr is al de jaren gestopt in principe. Ja. Kijk, in principe, maar ja, er is niks anders nu. Nee. Daarom is het nou de partij. Ze moeten dit op. En Glory wil een beetje dingen halen natuurlijk. Hè. Kijk, want er is weinig meer voor hun... En het politiek spelletje, weet je wel, allemaal. Als ik jou de vraag mag stellen, Peet. Ja. Rico? Badr? Ik denk toch wel een leuke partij gaat worden. Het is wel een spannende partij. Nou, weet je wat het is? Het is een open partij, denk ik. Ik zou... Rico, die heeft meer ritme, dit, dat. Badr is super gevaarlijk de eerste 2 rondes. Uh-huh. Na 2 rondes is het voorbij met hem. Dan die Rico heeft zo'n super conditie. Die heeft voor 20 rondes conditie. Dus die gaat gewoon tempo draaien. Mm-hmm. Kijk, Badr moet met hem de eerste 2 rondes uitslaan. Ja. Zo denk ik persoonlijk dat het... En ik denk dat het ook wel vergaat. Begin zal ik misschien even afkijken. Mm-hmm. Maar als je 1 keer goed raakt, gaat hij door. Ja. Dus maar als het langer door, die Rico die kan blijven gaan. Ja. Voor een zwaargewicht heeft hij een topconditie. Zeker weten. Want... En bij de 21 december ook bij? Nee, ik moet misschien... ik heb een gala in Japan. Mm-hmm. En ik heb een jonge vecht in Londen 21 oktober. Mm-hmm. Of 21 december. Yeah. Dus ik ben er zeker niet bij. Okay. Ik denk dat ik naar Japan ga. Ik heb ook een jonge Londen voor een wereldtitelvecht. Mm-hmm. Dus ik moet een beetje kijken wat ik nog ga doen. Ik hou je wel op de hoogte van die wedstrijd. Ik hoor het wel. Zeker. Peter, hoe staat het nu met jou? Ik bedoel, jij hebt af en toe in de ring gestaan voor een hele mooie partij waar we nog steeds van genieten als we het op YouTube bekijken. Jij bent in mijn ogen gestopt, maar stel je voor dat ze weer bellen. Als ze nog goed over doen, zal ik er echt wel over nadenken. Ja? Maar wat ben je nu, Peter? Ik ben 48. 48, je wordt deze maand word je 49. Ja, ik ben topfit. Okay. Ik train elke dag, soms 2 keer bij. Nu ben ik druk geweest met een verhuizing. Maar in principe train ik elke dag. Dus jij zou zo weer de ring in stappen? Ik zou zo over een maandje kunnen vechten in principe. Wow.
Conditioneel. Nou, ja, maar heb je de, kan je de motivatie nog opbrengen? Ik ben gemotiveerd om te trainen altijd. Jezus. Dat is dingen. Nee, dat is dingen. Maar het is voor mij wel tijd te stoppen. Dus Wacht even. Jij wil heel graag. Ja. Dat kennen we van jou. Nou ja, precies. Maar wat zegt jouw vrouw ervan? Want kijk, ik bedoel van... Jij bent supersterk, jij bent super gemotiveerd. Je knokt heel veel. Heel graag je mooie wedstrijden laten zien. Maar... beslist jij dat alleen? Want ik weet dat. Ja, ik weet dat er achter elke sterke man een misschien nog een sterker vrouw staat. Dat zeker. En bij jou zeker, en ik ken haar. Ja. Gaat zij meteen zeggen: ja, tuurlijk, Peter, ga je gang maar. Ja, maar zij weet dat ik toch mijn zin doordrijf. Zij kent mij. Ze zegt wel: ik kan wel niet. En ze zegt: als ik weg ga of uitga of dit of dat. Kijk, weet je. Dus ik... Uiteindelijk gaat het gebeuren. Gaat het toch gebeuren. En wat vinden jouw kinderen ervan? Want ze zijn nu 18, dus zijn... Oké, die zeggen tegen... Mijn zoon denk ik misschien wel, maar mijn dochter niet. Maar in principe ben ik klaar, hoor. Okay. Moet echt een hoge bot komen dan. Ja. Want jij bent nog heel vaak in Japan. Een keer of 7, 8 zeker wel per jaar. Als ik naar jouw Instagram kijk, ben jij nog heel vaak daar. Wat doe je daar? Ik had laatst 2 keer een televisieshow. Meet & greets dingetjes. Ik heb jongens vechten... De hoogstgeblazen, Reis hebben we gevochten, Reising, ik ga overal nog heen. Mm-hmm. Ik heb heel veel connecties staan natuurlijk. Mm-hmm. Ik heb al die jaren gevochten daar. Dus voor die jongens is het gek. Jij plukt daar een beetje de vruchten van? Ja, precies. En ik heb redelijk goede jongens, nou nog niet echt de top, maar die komen eraan. En die kunnen mooi overal vechten in principe. Ja. Is hetgeen wat nu in Japan gebeurt, is dat nog te vergelijken met onze periode? Nee. Maar het komt wel weer... Op het is eventjes dood geweest naar de kein toen ze failliet gingen. Het zou allemaal groeien weer. Net zoals die reis, de laatste keer was 12.000-13.000 man. Mm-hmm. Bij dingen, hoe heet het? Bij de kein was dingen. En de reis was ook groot gehaald. Het ballen laatst geworden. Uh-huh. Ik denk dat er ook 12.000-14.000 man zaten. Okay. En die hoogscup. In het begin was het niet zo groot, maar zie ik ook groeien. Zie je nou de laatste keer 3000 man of zo. Okay. Gaat het wel langzaam omhoog weer. Oké, dus we zijn weer aan het sleutelen daar om het groter te maken. Dus, ja, wat denk je dat zij nou nodig hebben om weer op dat niveau te komen? De K1. Media. Is Fuji TV, want Fuji TV was vroeger de mediapartij die meedeed. Zouden zij weer instappen, denk je? Geen idee. Ja, ik denk als er een goede bond komt en de dingen... Er is wel interesse op, zeker. Mm-hmm. Kijk, in Azië leeft vechtsport. Ja. Kijk, Aziaten. Ja, dat zien we met ONE FC ook. Ja. China, overal, Singapore. Ja. Iedereen houdt van vechtsport daar. Ja. Kijk, hier aan deze kant is meer voetbal dan Nederland. Ja. Kijk, kickboksen, in principe, daar vinden ze niks. Nee. De mensen vinden het leuk, maar de regering en zo vindt kickboksen niks. Nee. Die denken, we allemaal criminelen. Nog steeds denken ze van, het zijn allemaal criminelen. Super, ik heb nog nooit iets verkeerd gedaan. Jij ook zeker niet. Maar ja, weet je, het is wel meteen beoordeeld. En dat is zonde. Ja. Want het is in mijn ogen en waarschijnlijk ook in jouw ogen. Het is een prachtige sport. Het is een topsport. Het zijn allemaal goede gasten die het beleven. En er zal vast een rotte appel tussen zitten. Maar bij voetbal, bij hockey, bij tennis heb je dat ook. Maar zodra het bij ons misgaat, wordt het meteen gezegd. Ja, maar weet je, het is net met Badden wat ik zeg. Die had een feest, die had iemand geslagen. Ja. Koen Everink. Ja. Laatst was hij een jaar in het journaal geweest. Ja. Hij werd vermoord door een tennisser. Gewoon vermoord en afgemaakt. Is 2 dagen op tv geweest. Heb ik nooit nog iets van gehoord. Ja. Nee, maar dat tennis is niet erg. Maar als kickboksen doet, een vechtpartij, komt het gewoon een jaar in het nieuws. Ja. Zonder nee, dat weet je. Dat is heel zonde. Ja. Dat is heel zonde. En... Kijk eens, wij hebben bij ons 1 keer een vechtpartij is, moet het verboden worden. Dan verbieden ze alles. Bij voetbal zit 200 man politie. Ja. Dan gooi je baksteen in je hoofd. Breken ze de stad of schenken een probleem. Ja. Bij ons 1 keer een vechtpartij zonder politie is, moet de poort verboden worden. Dat is zonde stad. Ja. Nee, dat is heel zonde. Ja. Dat is heel zonde. Want de sport is nog steeds prachtig. Het is een mooie sport. En het... Eerlijk, een keiharde sport is gewoon een kijk, het is niet voor watjes of dit, dat. Gewoon een keiharde sport is het. Even op een andere boeg. Jij hebt ook, wat ik ook gezien heb... Af en toe gewoon een MMA-wedstrijd gevochten. Ik heb er 4 gevochten. Ja, 4. En hoe ging dat? Ik heb er 2 gewonnen, 2 verloren. Nee, ik heb er... Ja, 2 gewonnen, 2 verloren. Ja, ik heb... ander spelletje is dat. Ja. Kijk maar, als je op de grond komt, is het fijn. Maar ja, weet je, ik heb in Japan gevochten. En
En weet je, dit is, als je met de gasten op de grond komt. Het is allemaal de topjes ook, heb ik gevochten. Mm-hmm. En laatst moest ik invallen. Was ik zonder trainen, heb ik ingestapt tegen een keer van 192 kilo een worstelkampioen. Die gaat op je lichaam helemaal klaar. Ja, maar ik zat met mijn knie, dus ik kon ook niet wegstappen. Mm. Ah, ik zag eruit, ik heb er 3 rondes gevochten met hoor. Ik zag eruit, mijn vrouw kwam naar de toe. Ja, wat gek, zegt ze. Ik zag eruit, helemaal kop. Maar ik ken de hele regels niet. Ja. Ik kwam een dag van tevoren in principe daar. Ja. Ik lag onder de touw, die keer ging ze breken wel. Ja. Maar ja, ze braken nu, dus ik ga maar eventjes bewegen met mijn hoofd. Ja, ja. Dus ik ken heel het spelletje, in principe de regels van die bond ken ik niet. Weet je. In jouw tijd, want als je nu kijkt naar bijvoorbeeld UFC, Bellator. Ja. Had jij in die tijd misschien wat vaker willen trainen op MMA-regels? Zeker, of willen zeker. Ja, ik vind het wel een leuk spelletje. Ja, het is superleuk. Het is op de grond is heel anders spel. Kijk, kickboksen is mijn spel. Ja. Op de grond is het gewoon afgelopen kickboksen. Ja. Heb je niks. Kijk, van de grond te blijven is de bedoeling. Mm-hmm. Maar ik vind het wel een leuk spelletje, hoor. En een beetje spanning meteen. Want kijk jij ook naar UFC? Af en toe. Ja. Alleen als er grote partijen zijn. Ja, die Nate Diaz vind ik. Topgozer, hè? Weet je, een beetje ghetto, een beetje straat. Het is niet de slimste vechter, wel een buiker is er ook wel van. Hij blijft knokken. Ja. Ook al krijgt hij een paar tikken, hij blijft knokken. Nee, maar ik heb ook jongens, Pedro Rizzo, die geloof dat ik zie. Pedro hebben we nog mee getraind samen. Die kwam regelmatig hier trainen hier met mensen hier nog. Okay. Ik geloof dat ik zie. Hoe gaat het met hem? Ja goed, een beetje dikker gehoor is hij. Hij was toen al een beetje. Ja. Dus ja, het was chocolade en zo. Ja. Nee, maar gaat wel goed met de sportschool. Ja. Doet allemaal met kansarme kinderen, weet je, van de ghetto. Ja. Die doet allemaal trainen. Heeft die 800 kinderen zo geeft die les, weet je. Okay. Maar ja, dat is wel een goed ding, weet je. De regering doet de supporten. Ja, dat is perfect. Oké. Okay. Ja, die doet het wel goed, die Pedro. Peet, wat zijn jouw plannen nu? Wat zijn jouw toekomstplannen? Ja, ik vind het leuk met de sport bezig blijven, weet je. Heb jij dingen waar wij naar uit moeten kijken? Nee, ik vind met die jongens over de wereld, dat vind ik te gek. Mm-hmm. Dus en ik kan die jongens overal brengen in principe, weet je. Kijk, voor mij is het makkelijk, als ik naar Rusland... Ja, dan gaan deuren van jou. Van, ja, weet je, als ik maar aan de hoek sta, dat is belangrijk voor de gast. Mm-hmm. Maar ik heb overal connecties. Laatst heb Bad Las Vegas gevochten. Mm-hmm. Rusland hebben ze gevochten, of Bulgarije. Jij zegt elke keer Badder, maar dat is jouw vechter, Badder. Ja, Badder is nou een van de dingen. Nee, maar, want anders denken mensen straks thuis Badder van dat Badder Arie het pas. Ja. Nee, maar ik heb goede jongens nou. Ja. Echt 5, 6 goede A-klassen heb ik. Mm-hmm. Die komen er nu aan, weet je. Maar ik kan die jongens overal brengen. Mm-hmm. Dat is een mooie. Ja. Kijk, je hebt heel veel goede jongens in Nederland. Mm-hmm. Die komen nergens omdat ze geen connectie hebben. Ja. Kijk, die kunnen voor 2, 3 tafels kunnen ze een keer vechten in Rotterdam of in Den Haag of in Almere. En dan moeten ze 2 tafels verkopen. En dat is het. Kijk, die jongen, ik vecht er bijna alleen maar in het buitenland. Ja. Die jongens verdienen hun geld, krijgen hun geld, geen probleem, niks. Ja. En ze hebben leuke reisjes erbij ook. Ja. Nee, dat doen ze goed. Doe je goed. Ja. Hey Peet, ik ga je bedanken. Ik ga je bedanken voor het interview. En dat je de tijd kon maken ervoor. Blijf kijken mensen naar ons YouTube kanaal. We hebben hier Peter Aerts. Peter Aerts is nog steeds een legende. Is in wereldwijd nog steeds een geweldenaar. Ik wil je nogmaals bedanken. En ook bedanken voor de jaren dat we samen getraind hebben. Want ik heb er echt wel... ik heb er heel veel aan gehad, Peet. Nee, top. Dankjewel. Oes. Bedankt voor het kijken en abonneer je op het Remy Bianski kanaal. Oes.